Hey, what's up? Bedankt dat je weer kijkt naar een van mijn nachtvindervideo's. Het betekent veel voor me. Hier in mijn hand heb ik een grote nachtvinder die uit Afrika komt. Het is een spinner, dat wil zeggen dat hij in de familie Lasiocampidae zit. En de wetenschappelijke naam voor deze spinner is Grelada imitans. Nou, hij komt in heel veel landen voor, waaronder Angola, Cameroen, Congo, Ghana, Ivoorkust, Kenia, Nigeria, Rwanda, Tanzania en Oeganda. De waardbalans van deze soort is Terminalia catappa, maar ze zijn polyvaag. En alhoewel ze zich vaak op deze plant concentreren, worden ze ook op een breder scala aan waardplanten aangetroffen in Afrika. In gevangenschap waren ze heel makkelijk op te kweken op eik en kers, kwerkers en prunes. Dus dat is een indicatie voor het feit dat ze waarschijnlijk veel meer waardplanten accepteren dan de sporadische planten die in de literatuur vermeld worden. Nou, dit vrouwtje hier, zoals ik het al zei, een vrouwtje, die is veel groter dan de mannetjes. En bij nachtvinders is dit normaal. Van de meeste soorten zijn de vrouwen veel groter dan de mannen. Dus ook bij deze soort is deze regel juist. Als je vraagt waarom ze zo opgekruld ligt, als deze vlinder verstoord wordt, rolt ze zich min of meer op in een defensieve houding. En onthult de streepjes op haar achterlijf. De vlinder is compleet weerloos, dus ik denk dat het gewoon bluff is. Misschien dat een roofdier liever niet de kans neemt om vergiftigd te worden. En het aanziet voor misschien een wesp of iets anders gevaarlijks. En de mannetjes, hier zie je een mannetje, die zien er totaal anders uit. Je zou zelfs niet verwachten dat het dezelfde soort is. De mannetjes die zijn veel kleiner, veel slanker gebouwd. En als ze verstoord worden, dan openen ze hun vleugels en spartelen een beetje over de grond. Ze zijn heel goed gecamoufleerd, hebben een heel lang achterlijf met eigenlijk sterk verlengde segmenten. De bouw doet me een heel klein beetje denken aan een combinatie van een sphingidee en een coccidee. Een houtborder of een pijlstaartvlinder, maar het is echt een spinner, Lasiocampidae. Met de typische kenmerken en morfologie van een spinner. Als ze verstoord worden, rollen ze zich op, net als een vrouwtje, wat er nogal gek uitziet met dit lange achterlijfje. Desalniettemin is het vrij fascinerend om te zien in gevangenschap. Er is heel weinig bekend over deze vlinder. En deze video is een van de weinige stukken informatie die erover bestaat op het internet. Wat dat betreft was de kweek dus eigenlijk heel interessant. Hier zien we de cocon en een pop. Het zwarte ding is de pop en dat bruine ding is de zijde, het zijdeomhulsel, de cocon. Het was vrij makkelijk om ze te kweken in gevangenschap. Hier zien we de rupsen. En die waren in mijn mening veel interessanter dan de vlinders. De rupsen die zijn zoals je ziet heel erg dimorf. Ze hebben ongelooflijk veel kleurvormen van wit tot bruin, tot zwart, tot groen. Ze zijn heel harig en prachtig gecamoufleerd tegen de bast van bomen. Je zou ze makkelijk aan kunnen zien voor korstmossen of gewoon echt mos. En ze ontbladeren hier in groepjes samen de takken. Deze vlinders zijn gekweekt in gevangenschap. Dat is namelijk mijn hobby. Ik kon ze heel makkelijk kweken op eik. En het duurde wel een aantal maanden voordat ze van eitje tot vlinder ontwikkelden. Ongeveer zo'n 4 maanden. Toch waren ze wel vrij makkelijk te kweken. Kijk nou naar die prachtige kleuren. Het is echt een hele fascinerende nachtvlinder als je het mij vraagt. Helaas is er heel weinig bekend over de jonge levensstadia van spinners in Afrika. In Nederland is deze familie heel goed gebestudeerd. Alhoewel, eigenlijk is bijna alles al bekend van de Nederlandse soorten nachtvinders. Maar in het buitenland is dit juist het tegenovergestelde. En is van de meerderheid van alle soorten vaak de rups gewoon nog onbeschreven en de waardplanten. Wat vrij jammer is eigenlijk, want deze planten zijn toch belangrijk voor hun ecologie. Vroege levensstadia, de levenscyclus, zijn een van de belangrijkste dingen als het gaat om conservatie, ecologie, beperkende factoren waar de soort voorkomt in het wereld, zijn toch vaak gebonden aan hun waardplanten en de microhabitat waarin deze waardplanten voorkomen. Dus wat dat betreft is het goed om ze in gevangenschap te bestuderen. Overigens moet je ze niet knuffelen, ondanks dat ze er zo wollig uitzien. De rupsen hebben namelijk een heel groot aantal scherpe, prikkelende haren die als splinters werken en een lange tijd vast zullen zitten in je huid. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie liken en subscriben en dat jullie snel weer terugzien in de volgende video. Doei doei!